De zonnige ochtend begint al vroeg voor Harmonie Sint-Laurentius uit Bemelen. Om 8:15 komen ze bij hun verenigingslokaal bijeen om de jaarlijkse processie door het dorp muzikaal te begeleiden. Hallo. Goedemorgen. Zeg, wie vaak maakt ze die klarinet klaar vanuit de achterbak? Niet elke dag, nee. Dat is en ik heb bij de processie of andere dingen dat we uittrekken, maar voor de rest doen we dat niet uit de kofferbak, nee. Want wat hebben ze allemaal binnen nu voor vandaag voor met te lopen? Ik zie van alles. Ik heb gaat van onderweg, want we gaan een stukje lopen. En voor de rest mijn margebuik, mijn patch, mijn jas, mijn autosleutelen. En stel dat het gaat regenen? Dan even pech. Nee, dat gewoon van de kant zo waarschijnlijk, want dat is niet zo goed voor de instrumenten. Maar dan redt voor ons al wel. Maar eigenlijk heb ik regen in Bemelen met de processie. Als dirigent metlopen met zo'n processie, wat is die belangrijkste taak? Op de allereerste plaats natuurlijk zorgen dat de processiemarsje goed wordt aangegeven. Ik fluit aan, dan zeg ik links, rechts, 1, 2, 3, 4 en dan kunnen de muzikanten inzetten. Volgens mij heb je de grootste opgave vandaag, hè? Met zo'n groot instrument zo'n lange processie lopen. Ja, als ze een dikke boek hebben, kunnen ze ook een dikke trom hebben. Ja, we mogen de processie lopen. Ja, dat duurt erbij. Ja. Mooie traditie, maar we proberen niet aan te houden. Hier is de fluit. Ja. Maar die gebruiken ze normaal op de bok, gebruiken ze die niet, toch? Nee, de bok gebruiken niet, maar dit is echt een speciale voetbalfluit, dus dat komt hartstikke goed. Ja. De pastoor zou er denk ik trots op zijn dadelijk, of niet zo'n lange toer? Ik hoop het, dat er trots op is, ja. Wie lang zit je al lid? Bijna 60 jaar ben ik net, sinds 1969. Ze zijn ingestroomd. En heb je dan ook al 60 keer de processie gelopen? Ik denk het wel, ja. Ja, nee, voor wie is een paar jaar opleiding natuurlijk gehad, dus het zal zeker 55 keer zijn dat je de processie hebt gelopen. En welke processie kun je nog als eerste herinneren van de meest opzienbare? Ja, dat is een tijd geweest dat ik heb een tijdje bas gespeeld, de basbas. En toen was ik een stuk jonger en ja, zo dat is dan plant bij de kerk. En dan ja, dan verhuisden naar tijd en plaats. En de dag daarna zijn we met naar de processie moesten we naar het gasthuis, dat was dus de lange processie. En wie we terug waren, toen heb ik de bas niet meer met de vasthouden, was ik de bas vastgehouden. Dus dat kan ik me nog wel heel goed herinneren, want toen was ik kapot. Hoeveelste keer is dat als je metloopt? Volgens mij de derde keer dat ik metloop. Dat is best wel een beetje ervaren. Ja, nou, bij mij is het ook de evenwicht als we langzamer slapen. En samen een combinatie, dus dat is ook wel lastig. Maar wat bedoel ze met evenwicht? Ja, de loopt zo langzaam en dan was ja. Je hebt soms het idee dat ze omveld staan, of? Ja. Links, rechts, 1, 2, 3, 4. Zijn we nu op de helft? We staan nu even stil. We hebben bij een altaar. We hebben nog niet de helft. Nu hebben we nog een lus door het rest van het dorp. We hebben nu de kortste weg hier naar de bus dan, naar de boerderij gemaakt. Maar we gaan nog door het nieuwe gedeelte van het dorp gaan we terug naar de kerk. En dan is Bemelen is toch best wel groot als ze dan moest lopen, toch? Dan is het inderdaad groot. Het is nu de 40ste keer dat ik metloop. Ik ben 40 jaar magig van deze club Beschermheerzien. Het is een onmisbaar onderdeel van de culturele en laten we zeggen de verenigingsleven. We hebben toch een korps nog immer van een man of 45. En dat is toch, in deze tijd is dat moeilijk om dat te blijven handhaven, maar we hebben ze nog allemaal.
Kun je ook in de moord lopen als je in de processie... Moeilijk. Ja, na die 40 jaar is het ritmegevoel een beetje aan het minderen. Dus, Toen eens oefenen. Ja, ik loop door de tuin op en neer. Dus van tevoren heb ik dat vanmorgen al gedaan. Na het scheren. En dan ook? En daarna, ja, de bekende gang naar de café dadelijk. Dat noem ik ook altijd Germit. Daar heb ik me ook al gisteren op geoefend. Dus dat komt allemaal in orde. Tuurtermie, dat is kermis. De tuurtermie, daar werd een dan neergezet gisteren. Dat huurt er ook bij, met de jonkheid, met de schutterij, met alle verenigingen wat er zijn. Dadelijk gaat de zaak ook met, ja, de dorpjes klein, maar dan zijn ze wel goed, zeg ik. Ja.